Hallo allemaal, dames en heren, van harte welkom. Ik sta helaas een klein beetje in de file vandaag. Het is maandagochtend, dag 4 van de Lokerse Feest. En ik zou eigenlijk zoals elke ochtend op tijd daar moeten zijn om de vrachtwagens te lossen en nog hier en daar een beetje op te kuisen. Maar dat zal vandaag wat moeilijk worden. Ik ga iets later zijn, maar het moet lukken hoor, dames en heren. Want het is een druk programma vandaag. We hebben even kijken. De geweldige Intergalactic Lovers komen spelen met de mooiste frontvrouw sinds, laten we zeggen, de ontdekking van warm water. Verder Absent Minded. Heel mooie frontvrouw ook. Op zijn manier. En dan hebben we, even kijken. Ah ja, The Roots. Schitterend. Absoluut aanrader. Heel goede live band. Misschien wel de beste live hip-hop band aller tijden. Om dan te besluiten met de Johnny's van Sound of Stereo. En daarvoor nog Arsenal. Ik zou zeker ook gaan naar Arsenal. Want geef toe, hoe vaak krijg je de kans om Arsenal op de Lokerse Feesten te zien? Voilà. Maar bon, buiten het muzikale, als ik één tip zou mogen geven, zou ik durven zeggen... weet je wat? Mijn tip voor vandaag is Toog 1. Toog 1 is de toog waar de celebrities zich verzamelen. Toog 1 is een klein beetje het Beverly Hills van Lokeren. Het Antwerpen-Zuid aan de Grote Kei. Als je iets voorstelt in dit land, dan sta je aan Toog 1. Ik was gisteren tijdens Machine Head daar even aan het kijken. En toen stonden daar Joke de Vink, Joke van de Velde, Anne van Elzen, Veronique de Kok. Die stonden daar allemaal met een droge witte wijn in hun pollen. Dus dat was wel een heel exclusief gebeuren. Dus dames en heren, vandaag mijn tip... Allee, bon, en dan nog één filmpje nu van iemand die een schommel tegen zijn gezicht krijgt.